Hij staat hoog. Je ziet makkelijk komen als hij zo. Let op zijn gaan erin. Gewoon lekker relaxed. Lekker relaxed. Ademhalen, denk aan die lucht. Denk aan die lucht. Kom op de mat weer door. Stop voor die rechts. Goed kijken waar je stoot. Die zon. Blijf staan. Vang hem maar op met die stoot gestoten. Niks snel. Jij weer. Kom maar, hop. En nu niet voor, jongen. Jongen, wat op, jongen. Lekker die op! Wat goed? Je rechterbeen aangesloten. Rechterbeen aansluiten, moest luisteren. Linkerhand crossfacer moest. Così, tengo così. Kut moest, linkerhand crossfacer op zijn hoofd in afvoeren. Tengo così tu. Strange en monotoniek. Blijf ademhalen, moest. Dit kun je wel volhouden. Blijf ademhalen, niks snel. Maar je rechterbeen aangesloten. Je rechterbeen aangesloten. Rustig blijven ademen. Niks aan de hand houden. Così, tengo così. Goed. Oppas er niet verder overheen gaan. Oppas er niet verder overheen gaan. Kan die knieën links? Kan die knieën links? Niks snel, blijf ademhalen. Niks aan. Hou je heupen laag. Blijf ademen. Blijf ademen. Blijf lucht pakken. Blijf lucht. Jood legt zich helemaal leeg. Jood legt zich helemaal leeg. Moes, hij is zo leeg. Moes, als je kunt ga je knieën met links. Gewoon op zijn arm knieën. Met links knieën op zijn arm met je kunt. Zorg dat hij laag blijft. Goed. Moes, ademhalen. Blijf je adem pakken. Moes. Stop. Ademhalen, moesje. Gelijk een paar van die wegstoelen. Rustig blijven, ademhalen. Hij komt, stoot dan eens niet op. Eén hand van hem is los. Weg. Laat op. Hij drukt hem af. En nu je één arm los te draaien, zodat je niet omhoog gaat. Zodat je benen zo zitten, ga je niet omhoog. Niks nog. Binnen doorstoten. Moes, als je kunt, ga je één keer rechtop stoppen. Zet hem vast tegen de kooi aan. Goeie ballon. Dat is goed. Vastzetten tegen de kooi en stoppen. En toen in één keer... Tengo così. Buono, così. Goeie ballon. Gewoon meer ademen. Blijf lekker ademhalen, moesje. Je hebt rust. Blijf wel laag met die Goed zo. La muse. Rechtop. Moes. Probeer hem niet vast te zetten tegen de kooi aan. Je hebt hem niet. Trekken. Goed vastzetten. Goed vastzetten. Pak hem in je oksel. Even last. Trek maar door. Trek hem eraf. Dai de muse. Hou je linkerbeen hoog. Moes, hou jij erop te staan. Linkerbeen hoog. Daarom dus. Niks aan, moes, niks. Blijf hem meegaan. Pak die aan. Grande Pound vince l'anno blu, Doris Pascut.